Excuseer me, bent u Narwal van der Zee? Ja. Ik heb een voorstel voor u. Heeft u er ooit over nagedacht om de showbusiness in te gaan? Nou, het is wel een soort van droom van me om voor een vol stadion te staan en te zingen. Zingen? Ik denk dat we beter kunnen. We willen natuurlijk je volle potentie benutten, toch? Ik denk het. Wat denk je hiervan? Porno! Zie je het al voor je? Ja, nee. Stel je voor, jij in een scène met Selina zuigvis. Is dat zo'n vis die zich aan de zijkant van je aquarium vastzuigt? Yep. En hoe sta je tegenover blaasgaten? Oké, ik moet gaan. Sorry. Dat zou ik niet doen als ik jou was, Leonard. Ja, ik weet wie jij bent. En als je niet doet wat ik zeg, ben ik niet langer de enige die jouw geheimpje kent. Ik vroeg je, hoe sta je tegenover blaasgaten? Goed. En cueën. Voorheen leek de oceaan zo groot, zo overweldigend, zo eng. Maar sinds ik jou ken, ben ik niet meer bang. Die ooit zo enge oceaan voelt nu als thuis. Ik voel me veilig. Ik denk dat ik me nooit zo veilig heb gevoeld. Oh, dank je. Leonard, kus me. En hoe sta je tegenover kussen? Nee, nee! Het spijt me zo. Het spijt me zo. Leo. Alsjeblieft. Zing voor me. Zing mijn favoriete nummer. Prachtig. Nee. Waarom ik? Waarom jij? Ik zag het allemaal gebeuren. Die passie waarmee jij die ster penetreerde, dat is wat wij nodig hebben in de porno-industrie. Ik snap hem. Met jou in de hoofdrol zal ik miljoenen verdienen. Ik zal nooit doen wat jij zegt. Nooit. Ik denk niet dat je veel keus hebt, moordenaar. Noem me niet zo. Moordenaar. Neem dat terug. Moordenaar. Ik ben een haaitje. Miauw, miauw. High five. Hoe bedoel je? Ik snap hem. Mijn slechte tweelingbroer Jean-Paul. Jullie hebben toch niet?